Spanje. In een toneelstuk een glas whisky moest drinken. En dat wordt mevrouw beter weer. Want zij koude thee. Het loopt door. Zwingt de deur uit, zeg. Je moet hem wel op dieet zijn. En langzaam dooft het licht. Iedereen probeert op zijn eigen manier gelukkig te worden. Ik zit hier voor het raam. Ben je het niet en word je het niet, dan ben je misschien toch ooit wel geweest. Ik was zielsgelukkig in het badhuis met mijn vader. Als het geluk afwezig blijft, probeer het dan met vrolijkheid. Vandaag in Andermans sferen... Andermans blijdschap. Ik ben vandaag zo vrolijk, zo vrolijk, zo vrolijk. Ik ben behoorlijk vrolijk, zo vrolijk was ik nooit. Ik was wel vaker vrolijk, heel vrolijk, heel vrolijk. Maar zo behoorlijk vrolijk was ik tot toch toe nooit. Soms ben ik ongelukkig, ontzettend ongelukkig. Soms ben ik ongelukkig, dan sterf ik van verdriet. Soms ben ik wat neurotisch, psychotisch en chaotisch. Labiel en neogotisch. Maar vandaag dus niet. Geluk. Geluk is niet voor iedereen weggelegd. Vrolijkheid wel. Vrolijkheid is een eerste stap en die is gemakkelijk te zetten. Want vrolijkheid is gewoon te koop. Muziek bijvoorbeeld is te kopen. Muziek maakt vrolijk. Vooral vrolijke muziek. Zo'n lekkere wals. En die paaien roken. Zo'n heerlijke wals. Uit de Jordaan. Die me weer herinneren aan de tedere lokken. En bloedrode kralen. En potoveltjes ook. Je ziet die paaien roken rond als hoepeltjes gaan. En een draaien me rechts zo, links zo. Op die oude toppen vals uit de Jordaan. Er wordt altijd verschil gemaakt tussen levende muziek en mechanische muziek. Maar hier zien we automatische muziek. Dit hier achter me, dat zijn grote orgels. En dat zijn dus muziekinstrumenten zonder muzikanten erin. We zitten in het Nationaal Museum van Speelklok tot Pyramid in Utrecht. En dit is een buitengewoon vrolijk museum waar uitsluitend muziekautomaten worden tentoongesteld. En het is zo leuk omdat die ook spelen. Ze maken geluid en er wordt hier ook gedanst. Dit zijn dansorgels bijvoorbeeld. Ik heb hier polonaises langs zien komen. Er worden smartlappen gezongen. Je komt hier gegarandeerd vrolijk vandaan. Wij zingen een vrolijk lied, geen droevige ballade. Dat willen we geen van bij. Er is al genoeg verdriet op alle levenspaden. En niemand is zorgenvrij. De tijd is een gecompliceerde. Dat zeggen de vier geleerden. Dat roepen de gefrustreerden ook voor en na. Zie toe hoe de gevaren dreigen. En hoe de problemen stijgen. Men zou er tabak van krijgen. Tralalala. Het leven duurt levenslang. Maar niet te min kortstondig. De jaren gaan in galop, maak dat je soms boos of bang, vloek eens een keer hardgrondig en pak het daarna weer op. Die enkel en alleen maar gillen om wat ze veranderen willen, die zullen zich licht vertillen aan ach en wee. Die enkel alleen pekels strooien en overal roet in gooien, die zullen het niet lang rooien, tra-na-na-nee. Thank you.
zetten geen huizen neer, wel allerwege banken. Ze lijken wel idioot, we hebben geen adem meer wegens de vele stanken. Maar nog is de beer niet dood, de zon is er nog alle dagen, trots allerlei waanzinsvlagen die over de aarde jagen vol demonie. De maan is er nog alle nachten, als teken van goede krachten, dwars tegen de boze machten, tralalali. Martine Bijl zong graag liedjes met en van Jules de Korte, misschien wel de meest muzikale van onze liedjeschrijvers. En grote begeleiders als Louis van Dijk, Bert van der Brink en Cor Bakker waren toch altijd een beetje nerveus als ze met Jules moesten werken, want hij was heel erg kritisch. Was het goed, Jules? Het was bijna goed, Cor. Een ballon, een ballonnetje. Een ballonnetje dat danst in de wind. Aan een draadje naar de zon. Er gaat zo'n lekkere, dikke, rode, mooie luchtballon. Een ballon, een ballon, een ballonnetje. Een ballonnetje dat danst in de wind. Aan een draadje naar de zon. Er gaat zo'n lekkere, dikke, rode, lekkere, dikke, mooie blon, blon, blon. Ik zing van de vogels en de vissen, van een jongen en een meisje op een fiets. Ik zing van de bollen in Lisse, ach ik zing van niets. Ik zing van de lucht in de lente, van een meisje in een zonnig zonnepad. Ik zing van rozijnen en krenten, ach ik zing maar wat. En zo'n liedje heeft honderden kleuren, en zo'n liedje dat danst langs de deuren. En zo'n deuntje zweeft wat. Dans les rues, naar het hart van u. Als een ballon, een ballon, een ballonnetje. Een ballonnetje dat danst in de wind. Aan een draadje naar de zon. Er gaat zo'n lekkere, dikke, rode, mooie luchtballon. Een ballon, een ballon, een ballonnetje. Een ballonnetje dat danst in de wind. Aan een draadje naar de zon. Er gaat zo'n lekkere, dikke, rode, lekkere, dikke, mooie blon, blon, blon. Ballon, ballon. Er zijn van die sombere dichters, die wenden hun hart naar de nacht. Maar zijn er dan geen sterren meer die lichten? En is er dan geen maan meer die lacht? Er zijn van die truie artiesten, die hebben een baard opgespaard. Ze zingen maar les chansons tristes. En heel onze wereld is noir. Ze zingen van zuipen en spelen. Ze zingen van kroegen en dood. Ze zingen van grauwe bordelen. En het laatste refrein is de goot. Pourquoi? Pourquoi? Als er nog zoveel lieve dingen zijn. Als een ballon, een ballon, een ballonnetje. Een ballonnetje dat danst in de wind. Aan een draadje naar de zon. Gaat zo lekker dikke rode mooie blon. Een ballon, een ballonnetje. Een ballonnetje dat danst in de wind. Aan een draadje naar de zon. Gaat zo lekker dikke rode, lekker dikke mooie blon, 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 blon. Toon Hermans die wilde niet zwaar zijn, die wilde licht zijn. Het liefste gewichtloos. Het ging over geluk. Het was eigenlijk zijn hoofdonderwerp, geluk. Verdriet, dat is zwaar, maar geluk, dat is iets lichts. En als je net thuis niet hebt geluk, dan ga je toch naar buiten? We gaan naar buiten waar de vogeltjes fluiten, zong Louis Davids in de jaren 30. Nou, er is later is er nog een vrij cynische parodie opgemaakt die gericht was tegen de milieuverontreiniging. De kleinzoon van de olieman van het pleintje zag per post zijn kinderbijslag netjes binnenrollen. De kleine man riep poen en mami heeft de rijbewijs op naar Scheveningen, Zandvoort en de Bollen.
En zondags trok de vierde Hanse Volkswagen vol naar de oude blauwe Zuiderzee op tekst van Jaak van Tol. We gaan naar buiten, waar de vogeltjes fluiten, waar het zonlicht straalt en waar het melkvee loeit, waar brede rivieren traag door oneindig laagland gaan. Tussen wei en bos en hei, in het paradijs der burgerij, waar de vrijheid zo vrolijk bloeit. Voor Duivendrecht reeds maakte kleine Jantje groot stampij. Hij trappelde en kronkelde en kwekte. Het jochie zat recht onder de vapona-strip die ma had meegenomen tegen de insecten. Gelukkig was hij het kind dat men het beste missen kon. Het schaap was al nooit om aan te zien, gevolg van softenol. Pa borg het stoffelijk overschot naast zijn reservewiel. En met een beetje vouwen en wat passen kon Sjaantje er ook nog bij, die in de file bij de brug het afgelegd had tegen uitlaatgassen. En vrolijk zingend kruiste men de Schiphol-Bulderbaan, wat Dirk op twee gescheurde trommelvliesjes kwam te staan. Want je kan buiten naar de vogeltjes fluiten, waar de lucht vloot stralend en beschermend loeit, waar goorgrauwe wolken zwanger boven oneindig laagland staan. Met zijn olie-industrie in het paradijs van de chemie, waar het bedrijfsleven vlijtig bloeit. De rit naar Muiderberg liep naar omstandigheden vlot. Alleen kreeg pa nog eventjes een doodschop, omdat hij zeikert zei tegen een smeres toen die ma bekeurde bij een sanitaire noodstop. Maar ginder naakte Muiderberg en pa riep dat is dat. Klim uit je klamme kleren voor een duik in het frisse nat. Snel plonsden ma en koba tussen scholen dode vis, die daardoor kwikvergiftig liggen drijven. Maar kwik verlamt ook mensen en het was een raar gezicht, zoals je daar hun tweeën zag verstijven. Ze zonken in het halve meter diepe zeemansgraf, wat nog een heel gezoek en last met de politie gaf. En alle vissen zijn zo zachtjes aan pissen, waar de industrie haar zegeningen sproeit, waar brede riolen traag door oneindig laagland gaan. Langs de wasmiddelfabriek in het paradijs van de techniek, waar het bedrijfsleven vlijtig bloeit. Met zijn restanten op het imperiaal reed pa terug om op de dam een beetje bij te komen, waar hij vergetelheid zocht in een lekker sticky hash dat echter snel werd in beslag genomen. Hij zelf vloog in de cel omdat hij met die rokerij de volksgezondheid ondermijnde. En daar zong hij haai, ik zweef naar buiten, waar de engeltjes fluiten, waar de industrie haar zegeningen sproeit, waar brede riolen traag door oneindig laagland gaan. Het is de stroom van dividend voor het aandeelhoudersrendement, waar het bedrijfsleven vlijtig bloeit. Maar al het andere leven mooi wordt uitgeroeid. Maatschappijkritiek in liedvorm. Protesteren tegen de wereld. Iets veranderen als je dat wil. En dan ben je toevallig muzikant of liedjeszanger, dan doe je het in een lied. Toch was er een hele generatie jongeren die een beetje uitgekeken raakten op het protestlied. En zij gingen het anders doen. Ze zochten het geluk meer in kleine, persoonlijke dingen. MUZIEK.
Dank u wel. Goedenavond, dames en heren. In de tent en ook dames en heren thuis. Die met het rode lampje moet ik hebben dan, hè? Oké. Okay. Ook dames en heren thuis. Ik wou beginnen met een gedicht, want ik schrijf zelf poëzie. Ik schrijf veel gedichten en zo, en poëzie. Ik moet er even iets bij uitleggen. Bij dit gedicht is het namelijk zo, ik woon op kamers. Tenminste, eigenlijk op kamer. Ik heb een kamertje, het is niet zo erg groot. Alles bij de hand, het is ook heel gezellig. En dat kamertje dat heeft de vreemde eigenschap dat als het buiten nou van dat nare regenachtige ongezellige weer is, dan wordt mijn kamer juist extra gezellig, knus en zo. En dan doe ik een trui aan, de kachel aan. En dan zet ik gezellig een kopje thee voor mezelf in de keuken. De keuken is dus ook in mijn kamer. En dan zet ik de theepot op de tafel. De tafel staat voor mijn raam. En dan ga ik de hele middag heel gezellig knus voor het raam zitten. Gezellig in mijn eentje en gezellig naar buiten zitten kijken. En kopjes thee zitten drinken gezellig in mijn eentje. En toen ik dus op zo'n middag daar zat, heb ik dit gedicht geschreven. Het heet Voor het raam. Ook daarom. Nogal toepasselijk. Nou. Ik zit hier voor het raam. Ik zie de natte takken. De regen valt met bakken. Het is hier aangenaam. Ik zit hier voor het raam. De thee staat op het licht. In het raam zie ik mijn gezicht. Daartegen slaan de takken. Oh, nee. Het is hier wel te doen. Het is best om uit te houden. Ik pluk eens aan mijn mouwen. Ik kijk eens naar mijn schoen. Ik zit hier voor het raam. Ik weet niet wat het is. Kan dat ik me vergis? Het is hier toch aangenaam? Ik zit hier voor het raam. De kachel lekker aan. Daar valt ineens een traan, omdat ik je zo mis. Kan dit over even? Kan dit, ik weet niet hier precies, kan dit over, Titus? Dat dit over... Oh, je loopt achter. Nee, omdat dit gedeelte is namelijk niet goed. Dit, nee, ik had het, ik was, nee, niet juist, niet nog, nee, iemand zegt het nog een keer moet, maar ik had namelijk alleen de eerste strofe gelezen. Ik had nou even geen tijd om te kijken hoe het dan verder ging. Maar het was dus niet de bedoeling, dat, laat dat duidelijk zijn, dat het zo afliep. Dat het zo treurig afliep. Het is een hele nare middag geweest en daar wou ik het niet over hebben vanavond. Ik had het heel vrolijk willen houden. Dus dit is, nou, het kan nu, ik kan er niet meer over. Ik bedoel, ik dacht, je zit bij de VPRO, dan kan het nog wel eens over of zo, maar dat kan dus ook niet. Dus, nou, dat u weet, kijkers thuis ook, dat dit niet de bedoeling was. Ik wou iets vrolijks doen. Aan wie zou je nou eigenlijk een recept voor geluk kunnen vragen? Als zoiets al bestaat natuurlijk. Ik denk aan oude mensen die hun hele leven opgewekt en vrolijk zijn gebleven, ondanks tegenslagen die ze moesten doorstaan, die toch ruimdenkend zijn gebleven. Er was een cabaretier, Paul Collin, en die was bijna 80 toen hij dat uiteenzette in het lied van Oom Vrolijk. Hoe oud zou u mij wel geven? De andere maand word ik 80 jaar. Toch heb ik schik nog in mijn leven. Jong is het hart, schoon wit mijn haar. Ik word wat zwakker op de stilte, maar ik bleef fris en sterk van geest. Ik ben niet bijster rijk aan geld en goed, maar dat ben ik nooit geweest. Als oom Vrolijk ga ik door het leven. Mijn gezondheid is mijn schat. Magere Hein wacht nog wel even. En oom Vrolijk blijft nog wat. Altijd was ik bij de feesten in het midden van de pret. Leider van de vreugd geweest en bovenop de ton gezet. Zelfs bij het klimmen van mijn jaren bleef ik graag waar men zingt of lacht. Mij te troetelen, mij te sparen, daaraan heb ik nooit gedacht. En als men mij vraagt of ik moe ben, dan zeg ik, kijk maar eens in het vat. Of ik al tot de bodem toe ben, niet. Oom Vrolijk bleef nog wat. Leven bracht mij ook wel zorgen.
was niet alles vreugd dat het bood. Doch hoe triestiger de morgen, des te schoner het avondrood. Dikwijls dwalen mijn gedachten naar zo menige doden heen. Doch voor jongere geslachten bleef ik oom vrolijk als voorheen. En ik ben nog blijde met de blije. Mijn gezondheid is mijn schat. En ik denk nog niet aan scheien. Nee, oom vrolijk blijft nog wat. En zo laat ik de wereld jagen. Wie maar haast heeft, ik heb tijd. Anderen tellen bang hun dagen. Ik ben klaar voor de eeuwigheid. Als ik later achter het kerkje sluimer in de warme grond, wou ik dat er op mijn cerkje duidelijk gebeiteld stond. Dit. Oom Vrolijk, hier begraven. Zijn gezondheid was zijn schat. Oh, vrolijk blijft nog wat. De mens is het enige zoogdier dat lacht. Apen ontbloten hun tanden en maken allerlei rare geluiden, maar dat is meer om te laten zien dat hun gedrag spelgedrag is. Maar echt lachen om iets wat je ziet of wat je hoort, dat doet alleen de mens. Cabaretiers veroorzaken lach, maar we studeren hem ook. En nou is het leuke, dames en heren, van al die mensen in zo'n zaal, het leukste is dat alle mensen verschillend lachen. Daar moet je eens op letten. Dat is zo wonderlijk. En nou, is het zo dat de mensen lachen met letters? Met letters. Je hoort duidelijk sommige letters in lachen. Bijvoorbeeld een G. Zo van... Sommige mensen lachen met een S. Van... Heel klassiek is de H, letter H. Van... Je hebt er zelfs die lachen zo van... Wat dat voor een letter is, weet ik ook niet. En dat vind ik ook heel fraai. Je hebt ook altijd mensen in zo'n zaal... die hebben de grootste pret, maar je hoort ze niet. En die hebben binnenpret. Binnenpret, dat gaat zo. Dat gaat zo. Als je zo'n hele zaal hebt, kun je beter thuis blijven, want die hoor je niet. Vroeger waren we altijd vrolijk en waren we gelukkig. En wat het geluk is, dat is voor iedereen individueel. Herman van Veen was gelukkig hier in Utrecht toen hij voor het eerst met zijn vader naar het badhuis mocht. Hij schreef er later een verhaal over. Herman, wij gaan naar het badhuis. Ik keek naar mijn moeder.
Ze zat met opgetrokken wenkbrauwen naar mijn vader te kijken. Mijn zusjes waren opgehouden met eten. Er stond iets belangrijks te gebeuren. Ik ging rechtop zitten, stel je voor, naar het badhuis met je vader, waar al die grote mannen naartoe gingen. Betekende dat dat ik nu groot was? Volgende week zou ik 8 worden. Ja hoor, hoor ik mezelf zeggen. Mama, ik ga mee naar het badhuis. Mag ik een handdoek pakken? Ze knikte. Ik schoof mijn stoel naar achter, rende de trap op, haalde uit de linnenkast een handdoek. Gaat u mee? Mijn vader stond op, gaf mama een kus. Jan, zei mijn moeder, gebruik de handdoek van Herman. Vanavond zou ik niet gewassen worden door mijn moeder, niet op het aanrecht worden ingezeept, niet worden afgespoeld in de tijl, niet worden drooggewreven en op de grond getild. Vanavond werd ik groot. Vanavond ging ik met mijn vader naar het badhuis. Hand in hand liepen we de schemerige straat uit. Op de hoek bij de patattent hingen, zoals altijd, de meeste kinderen van de buurt met fietsen, brommers en autopetten. Herman, riep Piet, zullen we voetballen? Nee, ik ga naar het badhuis, zei ik alsof het de gewoonste zaak van de wereld was. Mijn woorden moeten enorm veel indruk gemaakt hebben, want precies op dat moment begonnen de kerkklokken te luiden. Mijn vader kocht een kaartje voor een kwartje, een kwartiertje douchen. Mag mijn zoon voor hetzelfde geld? De juf knikte en schoof een stukje zeep met een kaartje over de balie. We gingen op een bank zitten, zoals bij de tandarts. Er zaten een 10 mannen, waarvan 4 onder het roet. Zij werkte op de gasfabriek, zagen eruit als zwarte pieten. Ik was het enige jongetje. Is dat je zoon? Vroeg een geweldige dikke kerel. En? Vroeg de vent. Hoe heet jij? Herman. Kun jij zingen? Jij mag niet in het badhuis, als jij niet kan zingen. Een zoemer ging. Een deur klapte open. Ik keek nu in een lange gang met aan weerszijden 10 deurtjes. Mannen in witte pakken liepen op slippers door de gang en bonkten op de deuren. Afdrogen, aankleden, opzieden. Schone worden jullie toch niet. De wachtkamer zit vol met viezerikken. De eerste gewassen mannen kwamen naar buiten, neuriënd en fluitend. De vader van Truus, Dieneke, de vader van Nel, de stiefvader van Corrie van Stockholm uit de Gievietstraat. En de witte mannen maakten de douchekabine schoon. Over 5 minuten gaan de kranen aan. Mijn vader stond op. We liepen door de gang en stapten een douchecel binnen die niet veel groter was dan onze wc. Aan de binnenkant van de deur hingen bleke houten haken. Papa begon zich uit te kleden. Ik vond dat heel spannend. Ik kende hem natuurlijk wel van bijna bloot, omdat hij altijd een slobberige onderbroek aanhield. Maar ik zag nooit hoe hij zich uitkleedde. Eerst trui, overhemd, dan schoenen, sokken, dan broek en toen zijn onderbroek. In een flits zag ik zijn piemel. Zoiets als de mijne, maar dan iets groter en schever. En de zijne kwam uit een baard. Ik draaide me verlegen om en had me in een wip uitgekleed. Ik hing mijn onderbroek naast de zijne en zag tot mijn tevredenheid dat ook hij een remspoor in zijn broek had. Rug aan rug stonden we onder de douche te wachten op het water dat kwam in een verpletterende straal alsof de hemel openbrak. Warme regen. Papa begon zich in te zeepen. Ik stond buiten adem aan de douchebak genageld. Ik was er zijn rug, hij mijn rug. En de mannen zongen. Oeh, the chapel bells are ringing in the little valley town. La la la. Van Le Compagnon de la Chanson en Edith Piaf. Ik zong haar melodie in mijn eigen Engels boven alle mannenstemmen uit. Rounds and the plants and the dribbles on my coat and blue band in Kentucky. Roy Rogers made in Germany. Dinky toy. Het badhuis klonk als een kerk. 20 mannen en een pikkie van 8 met kippenvel
galmden uit volle blote borst, begeleid door warm stromend Utrechts leidingwater. Ik was zielsgelukkig in het badhuis met mijn vader. Sommige mensen die worden vrolijk van meezingen. Ik ben er zelfs bijna een keer gelukkig van geworden. Dat kwam er in een theaterprogramma. Dat heet Ik ben zo blij dat ik je niet vergeten ben. En dat is in de Schouwburgen te zien. En dat is dan de hele avond meezingen. En ik was een keer in het oude Luxor in Rotterdam daarmee. En toen zat daar een zaal van 800 Rotterdammers die keihard geeft mij maar Amsterdam aan het zingen waren. Ik dacht dat ik gek werd. Overigens is er niks nieuws onder de zon, want voor de oorlog al was er een organist in de Citybioscoop in Amsterdam. En die organist die heette Cor Stijn. En die deed elke zondagochtend aan community singing. Cor Stijn. Dames en heren, u zingt toch weer met me mee, nietwaar? We beginnen ditmaal met een liedje dat we reeds zongen op de schoolbank. En wel, de paden op, de lanen in. Allemaal meezingen hoor. Anders kom ik met mijn lelijke kop de boel weer een schrikje maken. En nu nog een aardige vriendje uit het repertoire van Lou Bendy. Schep vreugde in het leven. En scheppen hoor. Dames en heren, tot de volgende keer. Sommige artiesten hebben een kenmerkende lach. Adèle Bloemendaal bijvoorbeeld. En in Frankrijk heb je Henri Salvador. Nou, die man heeft een legendarische lach. Die heeft hij overal in de wereld gedemonstreerd. Now, the other day a friend of mine told me that I had a funny laugh. You know, a kind of like this, you know. So you know what I did? I put my laugh on a record. And with your permission, let's listen to it. C'est moi, c'est moi. Tu parles d'un travail, non? Trois minutes comme ça. C'est pas rien. Oh, c'est mon sketch préféré celui-là. Tu passes pour rien. Écoutez celle-là, vous allez voir. Bye, bye.
Henri Salvador, een van de grootste artiesten van Frankrijk. 85 jaar wordt hij dit jaar en hij gaat nog altijd lachend aan het werk. Mensen blij maken kun je niet lang genoeg doen. Ik ben blij, mag ik? Als ik blij ben, als ik lol heb, lach ik. Wat ben jij blij of niet? Zing je wel eens in je blootje in het bad een lied? Ik ben blij, mag ik? Als ik blij ben, als ik lol heb, lach ik. Ik voel me happy, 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 mag ik alsjeblieft? Van hier tot aan station, tot aan centraal station, ben ik wel 20, 30, 40 maal verliefd. Blij zijn is geen petje dat je op of afzet. Blij dat ben je of dat ben je niet. Je kunt het niet verzinnen of ineens ermee beginnen. Er speelt iets mee van binnen, net als met verdriet. Weet je wat ik langzaamaan besef? Blij zijn is gewoon een beetje lef. Want je bent een buitenbeentje tussen al het gezaggerijn. Het is weer bijna progressief om gewoon weg blij te zijn. Ik ben blij, mag ik. Als ik blij ben, als ik lol heb, lach ik. En wat ben jij blij of niet? Zing je wel eens in je blootje in het waterlied? Ik ben blij, mag ik? Als ik blij ben, als ik lol heb, lach ik. Ik voel me happy, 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 mag ik alsjeblieft? Van hier tot aan station, tot aan centraal station. Ben ik wel 20, 30, 40 maal, 50, 60, 70 maal, 80, 90, 100 maal verliefd. Zo verliefd, zo verliefd. Dit was Andermans Veren. Tot de volgende keer. Ik krijg